Hoe de maximaal aantallen armaturen op een automaat en een relais uitrekenen. Ik heb een aantal armaturen in de tekening gezet. En die armaturen hebben we in 2 groepen verdeeld. In die 2 groepen ga ik 2 armatuurcodes voor aanmaken. Ik heb 2 armaturen opgezocht op internet. Eentje is de Zumtobel Mirel. En de Zumtobel Mirel wordt opgegeven dat er op een B16 automaat 33 armaturen mogen. Dus wat gaan we invullen? We starten use op. We gaan naar verlichting. We kopiëren even een lege armaturenlijst naar het project. We maken een nieuwe armatuur, dat is armatuurcode A. Het vermogen van de Mirel is, dat gaan we opzoeken, 20 watt. Dus we vullen 20 watt in. Maximaal aantal op een relais. Nou, ik vul hier nog even 1 in, daar kom ik zo op terug. Maximaal op een groep, dat was 33 stuks op een B16. Dus we gaan B16 automaat gebruiken. De inschakelstroom, ook die wordt opgegeven. Als we hier pull down klikken, dan wordt de inrush current, is de inschakelstroom 14 ampère. De fabrikant is Zumtobel, type is Mirel, type nummer is even niet zo boeiend. Nu heb ik een armatuurcode A. Max op relais, op het moment dat ik dat wil uitrekenen, ik weet de inrush current, of de inschakelstroom, die is 14 ampère. Nu moet ik alleen de gegevens van het relais nog weten. En de gegevens van het relais heb ik ook opgezocht. Ik ga deze even aan de kant doen. Ik heb even een Hager gezocht, een Hager relais. En er staat hier bij een Hager relais een 16 ampère of een 25 ampère. Kun je maximaal 300 ampère inschakelstroom schakelen. En op het moment dat je een 16A plus of een 25A plus gebruikt, kan je 600 ampère schakelen aan inschakelstroom. Dus op het moment dat er 14 ampère inschakelstroom per armatuur is, en er kan bijvoorbeeld 600 ampère geschakeld worden, dan is dat 600 gedeeld door 14 is 42 armaturen op een relais. Het vermogen van A is 20, maximaal aantal op een relais is 42, inschakelstroom dat is 14, max aantal, ja, dat is allemaal goed. Dus wat hebben we nu ingevuld? Dat er 42 op een relais mogen en 33 op een groep mogen. Nu gaan we nog een armatuurcode toevoegen. En dat is de Zumtobel Craft. Dus Zumtobel Craft. Geven we een nieuwe code. Dat is code B. Het vermogen van B is 60 watt. Maximaal aantal op een relais. Dan moeten we dus de inschakelstroom meten. De inschakelstroom is 29 ampère. Dus 600 gedeeld door 29 is 20. Max aantal op een groep bij een B16 is 21. De inschakelstroom was 29 ampère. Fabrikant is Zumtobel. Type was een Craft. Type nummer. Als ik hier nu code A invul, armatuurcode A, en ik vul hier armatuurcode B in, dan ga ik nu een nieuwe groep maken. En de nieuwe groep, dat wordt een B-automaat, B16. Nu selecteer ik de groep. Ik koppel er een armatuur aan. En er wordt aangegeven dat er max 2% op het relais zit. En
En hier geven ze aan max 3% op een groep. Dus op het moment dat ik er nou een hele hoop aankoppel, wordt er hier aangegeven dat 57% zit het relais vol, maar voor 72% zit de groep vol. Als ik nu de groep selecteer, wordt er aangegeven, er zijn 36 armaturen op de groep gekoppeld. Op L1 zien we dat 86% van het relais gebruikt is, maar 109% van de groep gebruikt is. 109% op een groep, dat is dus niet mogelijk. Dus dan moeten we er een aantal afhalen. Dus we gaan een aantal koppelingen verwijderen. Nu zien we hier dat het relais voor 71% belast is en de groep voor 90%. Dus die groep, die klopt. Als ik nu nog een groep maak en dan koppel deze armaturen, dit zijn de Craft armaturen, dan zien we dat we met een stuk minder armaturen al het relais overbelasten en ook de groep overbelasten. Dus dan gaan we de koppelingen, een aantal koppelingen verwijderen. Dan zien we hier dat het relais niet overbelast is en de groep ook niet overbelast, maar 90 en 85 op het moment dat er in de praktijk nog wat lampen bijgeklikt moeten worden, dan is dat nog mogelijk. Wat we ook kunnen doen is A en B door elkaar heen gooien. Dus hij berekent nu van A het percentage en hij berekent ook van B de percentages en die telt hij bij elkaar op. Nu zien we dat het relais nog niet overbelast is en ook dat de groep nog niet overbelast is. Dus daar kunnen we nog een paar armaturen bij zetten. En nog steeds zijn ze beide niet overbelast. Dus we kunnen er nog bij zetten, kijken of het er allemaal op kan. Dan zien we dat de groep overbelast, het relais ook, dus dat is niet mogelijk. Dan gaan we kijken wat er bij die andere groepen vrij is. Deze heeft 71 en 90. En dit was 80. Of 85 en 90. 90, 85. Wat we nu kunnen doen is hier een paar armaturen weghalen. En die bijvoorbeeld hierbij zetten. En nu is deze overbelast, dus dat waren te veel armaturen. Nu koppel ik die weer daarbij. En ik gooi er aan de andere kant op de andere groep een paar bij. Nu is deze 79, die is 100. Dus op het moment dat we deze is 97, 94. Nee, dit was. Nou, even één groep selecteren. Dit was 79 en 100. En dit was 90 en 85. Dus op deze groep is er nog wel iets vrij. Deze groep zit bijna vol. En hier is ook nog maar een klein beetje vrij. Maar zo kan er wel inzichtelijk gemaakt worden welke relais tot welke percentages gevuld zijn en tot in hoeverre de groep gevuld is. Hiermee voorkom je in de praktijk dus een hoop problemen met inschakelstromen.